doet clipjes aan het opnemen voor de promotie van de theatertour onder andere. Ze neemt wat op, een clip of iets. Ik weet net of clip is van het Fries dicté. Ik hoop het wel. Ik ben al lang blij tot net om de tijd worden draait, want het wordt gewoon voorlezen en ik moet het gewoon opschrijven. Iris, hoe jij dat? Ja, wist, dat wil ik wel. Dicté, toetje, boatje. Oh ja, T, U, mijn dakje. T, dit, S, J, E, toetje, B, O, A, R, Wart, T, S, J, E, N. Ik vind het heel leuk om mij te doen. Wat van mij weet ik wel leer, dus ik ben heel benieuwd. Het Fries dicté bij Omroep Friesland op woensdag 20 maart.